Yeah. Ridder is een prachtig beroep. Je zijt vaak onderweg met de doffe groep. Jonkvrouw zijn is soms wel lastig. Je moet mooi zijn en slim zijn en heel standvastig. Onze tafel is in front. Dat is iets wat koning Arthur uitvond. Hij zei uit christelijk-democratisch beleid. Maar volgens mij is dat gewoon voor de gezelligheid. Ja, dat zou best kunnen. Gezond naar lichaam en naar geest. Deins nooit terug voor enig kweest. Dapper zalmen de degens kruisen. Maar wie kan achteraf meneer zijn harnas kruisen? Okay, al die slaapverwekkende toernooien, waar ik mij moet op voortooien. Als ik win, dan is zij voor mij. Hopelijk met nog wat land erbij. Ah ja. Elke maand weer een nieuwe kweest. Zoals het verslaan van een gevaarlijk beest. Of het redden van een vrouw in nood. Ook al ga ik daar zelf aan dood. Ach, ze willen graag hun dapperheid beproeven. En het liefst van al de ander overtroeven. Als jonkvrouw speelt je dat spel maar mee. Je legt u op de grond en je roept. Oh nee! Of help, ik ben hier aan versmachten. Of iemand probeert mij te doen. Het redden van een vrouw is het hoogste doel. Voor een doodrijder met veel gevoel. Dat eeuwige minder spelen. Ridderverhalen zijn zo vervelend. Ik ben benieuwd wat we vandaag weer gaan krijgen. Laat de ridders hun paarden zeigen. Dankjewel. Laat de ridders hun paarden stijgen. Oh kijk, een paard, wat een toeval. Een paard met daarop een ridder. Een dappere, een koene, een moedige. Die ten strijde trekt. Zijn aanval! Laat de wapens kletteren dat de vonken eraf vliegen. Steeds vooraan, steeds rechtdoor. Zijn aanval! Denk niets of niemand kan mij van mijn doel afhouden. Allaar, ik zing. Streel met mijn stem zo zacht in oren. Oh, wauw. Kom nader, dappere ridder, dan kunt je mij nog veel beter horen. Nog veel beter, of wat? Oh, toe, schone jonkvrouw, zing nog één keer voor mij uw allerschoonste liedekijn. Auw! En cadeauken nummer 1. Rode kruisvaarders te paard. Te paard, rode kruisvaarders, te paard! Oké, okay, een paard, wat een toeval. Een paard met daarop een ridder. Trek samen met mij van kruispunt naar kruispunt en daar verlagen wij het gepeupel. Het gepeupel in een stalen strijdkarossen. En wij bekeren hem tot het kruis. Tot het rode kruis. Wij deinzen niet terug om bloed te vergieten. Het rode bloed, zo rood. Allaar, ik zing de kruis u met mijn allerhoogste naam. Waar blijf je, lieve aanbidder? Kom toch snel en onverdroten. O, schone jonkvrouw, wilt gij van mij misschien een sticker kopen? 50 makken. 25 euro is precies de... Wauw! En cadeauke nummer 2. Oh, ridder Roderick. Ridder Roderick. Ja? Mag ik dan ook op uw paard rijden? Met mijn paard? Af van eigen is dat ik het keer in mijn paard. Oh, ridder Roderick. Wat een fraaie schimmel. Af van eigen is dat het. Allee, chuk, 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 mijn paard. Oh, schone jongvrouw. Het pijstje. Ekke en heen. Doe op me voor altijd. Wil hij met mij trouwen misschien? Wat pijst je? Allaar, ik zing, word jij maar ridder, vervuld door drift en lusten. Wow, zakken sneller. Ik keer het rekken weer bij. Maar wij ridder gemeente, straks zult jij voor heel rusten.
Rusten, mijn schone jonkvrouw. Ik ben kijk nog niet moe. Misschien kunnen we even eens nog wat anders doen. Ik ga het toepen weer al die groep. En cadeauke nummer 3. Geef de Roderick. Mag alleen maar zitten nu. Geef de Roderick. Oh nee. Ridder Roderick is weg. Oh, ridders, het zijn allemaal dezelfde. Nu, macho's zijn het. Aanstellers zijn het. Pathetische schuimmarcheerders zijn het. Ik haat ridders. Ahoe de ridders. Ahoe de ridders. Ahoe de ridders. Vandaag dus gaan over ridders. Ridders van de Ronde Tafel. En over koning. Koning Arthur en zijn magische zwaard. Excalibur. Wie het zwaard uit de rots trekken, die zal worden de nieuwe koning. Aanschouw en bewonder Excalibur. De dapperste onder alle ridders. Ridder Lancelot. Goedenavond. Oh, wauw. Het zwaard Excalibur. Hij die het zwaard uit de rots trekken zal worden de nieuwe koning. Dat is een makkie. Dat is een peulschilwand. Lancelot is de naam. Kortweg Lance. En mijn armen zijn stroom. Arthur? Arthur. Arthur is niet in de buurt, de kust is veilig. Vandaag word ik en niemand anders de nieuwe koning. Joepie. Jonkvrouw Guinevere mijn, geef mij uw allermooiste roffelgaarne voor dit plechtige moment. Tutje. Jonkvrouw Guinevere, zou je even mijn tweede hand willen aanreiken? Met twee handen zal het vast en zeker lukken. Oh, wat heb je een boezelige huid. Roffeltje graag. Oh my god. Oh nee. Mijn benen liggen eraf. De held van het verhaal verliest zijn benen. En dat laat u koud op wat. Dat laat meneer daar bijvoorbeeld met de zonnebril op de eerste rij. Dat laat u helemaal koud. Kunt u het misschien beter of wat? Komt u eens even hier. Komt u eens even hier. Voor u meneer zet ik mijn benen opzij. Allee, een beetje rapper. De mensen hebben niet al een tijd aan zich. Ik heb mijn micro een klein beetje stiller zetten, want ik maak veel te veel lawaai, heb ik het gevoel. Dus voilà. Meneer, neemt u plaats. En het zwaard, uw voet op dat plankje, anders heb je de steen op, oké. Weer weer, een roffeltje voor meneer. En probeer maar. Zie dit nu? Allemaal. Onderlaag, hondelag, mocht je terugkeren naar uw plaats. Laat dit een strenge les zijn. Lachen met uw medemens. Zijn er nog dapperen hier aanwezig? Dapperen die zoiets hebben van een... Jij, jongen? Jij? Is goed, kom maar niet. Oké, stap op het podium. Kunnen we lachen? Oké, laat eerst uw spieren zien aan de mensen. Alright. Oké, neemt uw plaats aan het zwaard. En waag uw kans, jongeman. Dit wordt lachen. Oké, binnen meneer, roffeltje voor meneer. Nee, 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 nee. Inderdaad, leve koning Arthur allemaal! Leve koning Arthur, ja, dank u wel, trouwe onderdanen. Oh, zeg eens stop dus, wat sta ik daar met dat? Heb jij dat zwaard uit die rots getrokken?
Maar dan word jij de nieuwe koning. Maar ik ben nu al koning. Ik heb een schitterend idee. Jij mocht de nieuwe koning worden na mijn dood. En ik ben van plan om nog ridder Israël. Goed kunnen. Oké. Ridder Israël, zet u hier. En buig uw fluwelen knie. Richting publiek graag. En aanvaard vervolgens alvast uw ridderhelm. Moet ze nog vertrekken. Binnenweer dat kasteller. Jongvrouwen, ze zijn schoon maar traag. Misschien. Dat is perfect. Oké. Ridder Israël, niet ademen, niet bewegen. Dan sla ik u niet tot moe uit tot ridder. Tot moes. In de naam van koning Arthur. Dan sla ik u niet tot moe. In de naam van de vorst van Camelot. En in de naam van mijzelf. Recht, voilà. Dit moest dit ook zijn. Goed, sta recht, ridder Israël. En weerstaan vanaf nu alle gevaren die uw pad als ridder zullen doorkruisen zoals er zijn. Vuurspuwende draken. Alright. Zoals er zijn. Boze toverheksen. Oei. Zoals er zijn. Rovende struiken. En zoals er zijn. Hulpeloze jonkvrouwen. Ridder Israël. Heb jij al eens een hulpeloze jonkvrouw gered? Nee, hou dat zo gedraagd er niet meer vanaf. Of kijk. Over hulpeloze jonkvrouwen gesproken. Kijk daar ons mooiste exemplaar. En zij gaat voor ons een lied zingen. Ridder Israël. En jij, niemand minder dan jij, gaat haar muzikaal begeleiden, want je wist dat misschien nog niet. U bent een getalenteerde accordeonist vanaf nu. Ik leg het u even uit. U doet dat open. En je doet dat toe. En oh, voilà, die behoeft weinig uitleg. Dames en heren, voor u speelt een dans Ridder Israël. Mijn naam is Jonkvrouw Bin. Ik ben ontzettend populair. Menig ridder valt voor mij flauw. Dat vind ik nog wel plezant als vrouw. Toch is er die ene man die blies mijn hart in vuur en vlam. Hij is heel sterk en passioneel. Hij zorgt dat ik mij nooit verveel. Eens opvliegen zijn, maar een grote bek vind ik eigenlijk wel fijn. Zijn adem is soms niet zo fris, maar ik geef daaraan geen ergernis. Ik hou niet zo van tegalante, ik ben eerder voor flamboyant. Hij is zo hot, een donker shot, hij wordt de koning van Camelot. Oh, in Israël, wat bent u een supertalent, waar heb je dat geleerd zeg, wauw. Mijn naam is Jonkvrouw Grimmelberg. Ik ben mijzelf, ik heb veel flair. Niemand onder jullie weet van wie ik hou en hoe hij heet. Ridder Israël, dames en heren. Niemand onder jullie weet van wie ik hou en hoe hij heet. Koning Arthur bijvoorbeeld. Goedenavond. Die denkt dat ik van hem hou. Jonkvrouw Guinevere, die houdt van mij. Ridder Israël daarentegen. Nee. Jonkvrouw Guinevere, die houdt van mij. Ja, en dan krijgen ze ruzie. Van mij zeg ik niet van mij. En dan zegt Arthur dat hij de koning is, dus dat hij beslist. Schitterend idee, dank u wel. Ik ben hier de koning, dus ik beslis. En dan gaan ze vechten. Vechten? Vechten, dat is toch wat daar ridders doen, hè? Vechten, toernooien, steekspelletjes, duels. Ik denk dat niet eens, jongens. Kom, geef dat instrument hier. Er dient weer gevochten te worden, betere mannenwerk. Muziek, dat is voor matjes. Oké, uw helm staat op, dat is perfect. Aanvaard, ridder Israël, om te beginnen. Deze subtiele rode krijgersring. Hoog op uw helm. En aanvaard vervolgens deze vlijmscherpe middeleeuwse lans. En maak kennis met de tegenstander.
de onoverwinnelijke koning Arthur. Een goedenavond ondergaan. Ook koning Arthur krijgt een subtiele rode krijgerstelling boven op zijn helm. En ook koning Arthur krijgt een vlijmscherpe middeleeuwse lans. Ja, ridder Israël, ik leg het één keer uit. Het is de bedoeling om met uw lans de ring op de helm van de tegenstander te doorboren. Hij, die daar als eerste in slaat, mag trouwen met jonkvrouw Guinevere. Duidelijk? En aan mij wordt weer niks gevraagd. Ah nee, Guinevere, het zijn de middeleeuwen. Zwijg en geef het teken. Ridder Israël, kijk, we betreden het strijdperk. Komt u mee naar beneden? Dit is gevaarlijker voor de eerste rij vandaag, plezante. Goed, wanneer de sluier van jonkvrouw Guinevere de bodem raakt, trekken wij ten aanval. Klaar, ridder Israël? Ik ook. Tsunavond! Gewonnen! Zo gemakkelijk is dat, zeg maar. Dank u wel, Tramonde Daniel. Dank u. Ja, dank u. Ja, hoezo, hoe? Sinds wanneer moeten koningen eerlijk zijn? Koningen moeten toch winnen, zeker? Staat fijn, want dat niet. En ik geef toe, ridder Israël is een dappere krijger en verdient een tweede kans. Ridder Israël, doe zoals ik. En grijp daar achter u, aan de middeleeuwse box, het blanke zwaard. En u zal zien, dames en heren, ook met gelijke wapens is koning Arthur onoverwinnelijk. Middenveren, rap die bot op en laat die terugvallen. Rapper. Klaar. Ridder Israël. Bereid. Met fight. En daar kom maar eens! Haha! En daar zo! En hier! Pas op het eerste rij, want het is gevaarlijk, hè? Haha! En ik zit er! Een streepje geweld in het theater! Educatief onverantwoord, maar keiverzand! En daar! En daar! Haha! Haha! Geen rabot! Daar staat voor u met uw vaste servies! Vallen van de gemeene. U stuurt de draak. Jij moet die draak vangen en in 1000 stukjes kappen, oké? Okay? Yes, ik wist dat ik op u kon rekenen. Oké. Okay. Ridder Israël, hoe vang je een draak? Wat eet een draak het liefst van al? Mensen, ja, welke mensen? Negeren in het vlees, dat blik, dat is zeer ongezond. Van die schone jongen, alleen noemen ze dat. Van die schone jongen. Jongsvrouwen, natuurlijk! Gelukkig hebben we intelligent publiek aanwezig. Ridder Israël, waar vind je vandaag de dag schone jongsvrouwen? Hierin, ik weet die dag is niet meer. Hier in het publiek. Ridder Israël, uw eerste opdracht als ridder luidt. Ga het publiek in en breng mij een pracht van de jongvrouw. Liefst een volwassen exemplaar ter macht van deze naam zijn. Oké. Kies er maar een schone uit. Ik ga maar eentje halen, een schootje, hè? Niet te lang, het is niet gemakkelijk, geef het toe, nu dat ik ook eens rond zit. Ja, maar ga er maar eentje halen. Zeg jij jongvrouw? Nee, dat is de kleine klap tussen mijn draak en tanden. Ga maar, kom, we gaan samen eentje doen. Ik ga bestellen. Maar is het klein? Het publiek, jij bent te klein. Later, binnen 10 jaar moet je maar eens komen. Wacht, een schoon. Wat vind je van die rare zonnebril? Vind je dan schoon? Vind je dan schoon? Ja, wel, voilà. Ga ze maar halen. Breng ze maar mee, dat is zeker dan. Van ergens. Een daverend applaus. Oh, wat heeft onze ridder? Een goede smaak. Oh ja. Oh. Oh, schone jonkvrouw. Wat een eer dat u dit mag doen voor uw vorst en vaderland, nietwaar? Neemt u alvast plaats op het schap, op het podium. Podium. Ja, een stapje achteruit. Ridder Israël, kom dat eens. Zou jij toch heerlijk willen zijn om de schone jonkvrouw even te willen vastketenen?
zodanig dat zij ons op het kritieke moment niet in de steek laat. Oké? Gewoon rond de benen slaan, volstaat, het is maar poppenkast. Ondertussen laat ik onze schone jonkvrouw kennis maken met de tekst van het loklied. Ah ja, alsjeblieft, de tekst is alvast voor u. Dit volstaat, ridder Israël, kom daar. Zou u dit plakkaatje richting publiek willen omhoog houden? Want, dames en heren, we gaan onze jonkvrouw een beetje ondersteunen. Mentaal en vocaal. Dames en heren, dit is uw tekst. Draakje, draakje, kom maar hier. Geen draakje daar kan weer staan. En dan komen we daar waar staat Lokaas. Dat is uiteraard voor u, dat spreekt voor zich. Ja, oké. Okay. Goed. Ikzelf ga we dan nu terugtrekken in een hinderlaag. Schone jonkvrouw, als de draak tevoorschijn komt, is het aan u om hem bezig te houden. Leid die draak af met alles wat jij in huis hebt. Oké? Ik, herinner Israël, doe dan het nodige. Succes! Ah, moment. Voor het geval onze draak hardhorend zou zijn, hebben wij nog een middeleeuwse micro. Nou ja, mag er even bij wijze van test uw zoetgevoelige stemgeluid aanhoren en wel nu? 1, 2, 3. Oh! Oh! Tot 3 gewoon weg. Zeg, fantastisch. Oké. Goed. Oké. Succes, hè. Ah, nog een kleine tip. U kan misschien terwijl u zingt een klein beetje met uw heupen wiegen. Draken ze namelijk verzot op heupwiegende jonkvrouwen. Probeer het eens. Alright, alright. Dit komt helemaal goed. Succes. Dank u. Ah, nog een kleine tip. U kan misschien terwijl u zingt een klein beetje met uw haren wapperen. Draken ze namelijk verzot op wapperende haren bij de jonkvrouwen. Dat is zo algemeen geweten vanuit de kennis over draken. Probeer het eens. Alright, alright. Succes! Ah, nog een laatste tip. U kan misschien terwijl u zingt iets meer zoals jonkvrouwenvlees tonen. Moment, moment, moment. Er zijn zo van die dagen dat je de natuur een handje moet toesteken. Ja, ziezo. Zit u al op Facebook? Is het van Facebook? Nee, dat is het moment anders. Oké. Dames en heren, mag ik even serieus een beetje met de les blijven, ja? Dan gaan we nu over tot de orde van de dag. Namelijk, wat is een beetje serieus alsjeblieft, dat zeggen wij. De orde van de dag, het lokken en vangen en doden van een draak door een middel van een dappere ridder. Een pracht van een jonkvrouw. Een poëtisch verantwoorde tekst en een streepje muziek. U allen begint. Die tekst, ben je klaar voor? Draakje, kom maar hier. Ik ben zo mals en sappig. Prachtig. Draakje, kom maar hier. Ik ben ook knap en grappig. En doorgaan, luister eens. Luister eens hoe mooi ik zing. Zwaar. Dit is speciaal voor jou. Oh, dat is gewoon. Draakje, als het van mij afhing, at ik mezelf rauw. Allemaal! Draakje, kom maar hier. En bijt eens aan mijn oren. Draakje, kom maar hier. Of kan je mij niet horen? En doorgaan. Er waren toch nog andere vrouwen, monter, knap en kwiek. In het vervolg zet ik mij zeker meer van achter in het publiek. Draakje, kom maar hier. En ligt eens aan mijn tenen. Anders begin ik te wenen. Help! De ridder is er uit om dat te spelen. De zwaar zwieger. Draai je naar het wieger. Wow!
Moeder roept er, ik weet nog niet waarom. Wat twee mooie, prachtige grote. Wauw! Anke, wie? Sorry, mevrouw, hoe is uw naam? Elin. Elin, oh wauw! Wat een toeval! Het is de juist en lievelingsnaam. Wauw! Sorry, mevrouw, wat is uw lievelingskleur? Rood? Rood, oh wauw, rood! Wat een toeval! Bij mij ook, rood! De kleur van de liefde, de kleur van het bloed. Rood, van waar is rood? Oké, ridder, ridder Israël, dit is het moment! Pak je zwaard en sla nu die draak dood. Maar pas op voor de jonkvrouw. Ik kom direct helpen, hè. Dood aan de draak. Oké, ik ren daar rond, jongvrouw, doe rustig verder. Kom die even mee, pas op. Pas op. Stap er maar uit, voilà. De micro, laat maar hier. Heb je die nodig, die nodig? Oké, oh, komt die maar mee. We zetten ons veilig aan de kant, zodat ridder Israël zijn job kan doen. Zeg, wat is dat nou hier? Stop dan eens met die zipline wakker. Aha, jongvrouw Pinneveren. Ridder Israël, stop even. Ridder Israël en ik komen nu bevrijden van deze gemene vuurspuwende. Welke kleine? Ja, mijn kleine, hè? En die van de Roger? Roger? Arthur? Arthur? Roger? Nee, dat kan niet waar zijn. Jongvrouw Pinneveer mij, moeder. Van een draak, van een kind. Juffrouw, wellicht, kom even hier. Kom even hier. Ik zoek een schouder om op te huilen. Een huis om in te schuilen. Want alles wat ik wil lijkt zo ver weg. Zo dichtbij. Ah, juffrouw, wellicht, hou mij stevig vast. Ik blijf voor altijd bij jou. Word niet op stel met mijn vrouw. Oh. Schoon, hè? De liefde. Ja. En dan is het nu eindelijk tijd voor het feest. Oh ja, feest met taart van verse ridders. Ik ga het even halen, hè. Inderdaad. Ridder die ons mama zelf heeft gevangen. Ja. Pas op, ridder Israël. Uit met de weg, uit met de weg. Oh, verse riddertaart. Ja. Mama. En ja, mama, Dani? Mag ik alsjeblieft de kaartjes aanblazen? Ah nee, dat is een job voor de papa, want die zijn verjaardag vandaag. Oh, spijtig. Allee, vooruit. Hip, hip, hip. Hoera. Hip, hip, hip. Hoera. Hip, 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 hip. Hoera. Gelukkige verjaardag, hè, Sjoeken. Oh, dankjewel, Evelien. En dan komen wij zo, geheel onverwacht, aan het einde van dit iets wat bizarre ridderverhaal. Juffrouw Willy. En koning Arthur bleven voor altijd samen. Of toch voor het grootste gedeelte, namelijk dit. De rest van de jonkvrouw mocht onder een daverend applaus terugkeren naar haar plaats. Dank u wel, schone jonkvrouw. Jonkvrouw Willeveer en haar Roger. Vormden ook een gelukkig paar, nog voor jaren, jaren en jaren. En ze kocht er nog vele draken van kinderen. Schoon toch de liefde. Rest ons uiteraard nog ridder Israël. Hij blijft nog eventjes alleen over. Maar u hebt gezien hoe een goede smaak hij heeft. Met welke doorpassendheid hij zijn jonkvrouw weet uit te kiezen. U wezen alle gewaarschuwd, schone jonkvrouwen en jonkvrouwen in spe. Een daverend applaus. Voor ridder Israël! Alsjeblieft! Geef een vriend! Een vriend naar ridder Israël! Ah. Alsjeblieft, jongen, u mag terugkeren naar uw plaats. Dan heeft u een vriend van alle leerkracht. Robby, dank je. No!
Dat er als je. Ja, Rieder! Ja, Rieder! Nog zo, Rieder!